Hey, Wat verdikken. weer een opdracht. Ja, maar we weg. Zo. Nou, meer zijn we uit. Ja. Ja, ik weet het al. Oeh. Ik moet naar de taxicentrale. Waaksma. Bij Wissen. Bij Wissen, ja. Ik ben naar de zuivel in Jerevingen. Nee, Lotte. Lotte. Nou, hartstikke leuk. Nou, ik ben hartstikke benieuwd. Ik kan jet dat 30% van de studenten maximaal bieden. En 12 de 4 studenten geen bijbaantje had. Maar dat kan later wel een probleem veroorzaken. Daarnaast is de vakkenvuller nog steeds het meest populaire bijbaantje. Hey Mark. Hey Stuart, bist u ook zo benieuwd hoe dat in Friesland gaat? Zeker, dan moet er mij een uitziekje. Dan maken we maar even onderzoek uit. Nou, hey, wat zijn hè? Yo! Nu ben ik bij de NHL. Ik ga hier een afspraak met Wisse. Wisse is een student aan de NHL en tevens ik taxichauffeur. En ik zit er in de vierde al een taxi. Ja, en ik denk dat dat Wisse is. Wisse moest juist eerst even de squallen, maar uiteindelijk heeft hij zijn taxiauto ophellen en helpt hij mij nog ik op. Ik ben benieuwd. Goeiedag. Dit is Wisse. Ja, van Waaksma. Ja, nou ik ben Sjoerd. Oké. Maar hier een afspraak. Dat dacht ik, kom Nou, nou in. Ja, ik ga erin en dan Je gaat even constateren, dacht ik. leg ik Constateren. best. On the road again. Nou, ik ben wel benieuwd waar je wordt heen gaan. We gaan naar Constateren. Daar zit de hoofdvestiging, de centrale van Waaksma. Ja? En daar is het hele rijden en zeilen. Daar worden de ritmeoornamen op de telefonie en dan worden ze uitgevoerd via de centralisten, de planners. Ja. En uiteindelijk komen ze dan bij mij in de computer terecht. Ik ben hier bij Zuivelhoeven in Jerevingen. En daar heb ik een afspraak met een echt cheesevanker. Lotte heet ze. Ik zal even zien waar ze is. Want volgens mij moet ik hier wezen. Hey. Goedemiddag. Hi. Ja, Lotte, leuk dat je er bent. Ja, wij staan nu in de Zuidhoeven. We hebben inmiddels meer dan 50 winkels en dit is de vestiging in Heerenveen. Oké. Ja. En hoe lang werk is je? Ik ben in 2014 begonnen, dus ik werk hier nu ruim 3,5 jaar. Oké. Ja. En volgens mij moet ik hier met die werken. Dus Ja. moet ik iets oorzongen? Ja, we hebben een mooi jasje voor je, dus we gaan naar achter en dan kunnen we aan de slag. Oké, dat ringt mij niet mij. Yes, top. De rest is op contractbasis, ja. En wat er is toch alweer? Ik rijd voornamelijk contractvervoer, ja. Oké, en ik maai dus de speciale bijen of? Dat is, ik hield dit de squallenroute inderdaad. Ja? Ik heb Jaans Petit, dat is 10 persoon, Jaans met dialyse, had ik vaak een vaste klant. Die moet dan naar Constatilla. En dan hier vroeger altijd een scallenbijn, die moesten we van Droegerham en Constatilla, die in de woorden, zeggen ze dan. Ja. Die moeten we weer om naar Ljouwert. Oké, ja. Het is die route die hier vaak. Ja. En mag er een speciale bevoegdheden hebben bij die bijen? Of, En er mag sowieso een taxipas helje, Ja. als überhaupt chauffeur worden. Oké, ja. En daarvoor mag ik EHBO gaan. EHBO. Maar dat is net een speciale gedragscursus. Dat net? Nee, hè? Nee. Nee. Een stuk minder ervaringen, mooi ritjes. Ik kan me voorstellen dat er nachts wel eens wat oren dingen gebeuren als hoe dat is. Een stuk minder ervaringen dan maar hoor. Ik doe geen nachtjes meer, want ik moet snijden betiert op centrale zitten, op de planning zeg maar. Ja? Maar ik ga het wel 3 jaar lang doen. En ja, dat is toch wel een ander soort cliëntelen dan doorgaans. Ja. Maar ik heb 1 keer gewoon, een jonge man in de nachtdienst, maar een groepje vrienden bij een café bij. Nou, en hier, volgens mij hier wat drugs er allemaal op, wat cocaïne of zo, want die wisa ogen als schoteltjes. Ja, ja. En die is vrij agressief heb ik wel. Heb ik een ruzie meisje met zijn maat achterin. En die sloegen me ook gewoon voor de De bek. ja, voor de hassen zoals Ja? dat zeggen ze maar. Ja, sorry voor mijn taalgebruik. Ja, nee, dat mooi gewoon. Maar, Dat zou best is dan, ja. Maar ik zei van, ja jongens, als je in ruzie gaat, dan is het hier einde verhaal, maar hier eruit. Ja. Oh, en hoe kun je ze bek wel krijgen en zou ik niet voor de bek houden. Ja, hè? Heb je wel maten van elkaar? 3 maanden van elkaar, ja. Ja. Dat zijn goede maten schijnbaar. Nee. Door mast dat volle werkje? Of door mast? Om rond te komen bedoel. Ja. Ja, zeker. Ik bedoel, ik krijg geen studiefinanciering meer en ik moet ook collegegeld betalen, ik moet mijn hier betalen. Ja? Ik wil net op naar HTMM, voor leer ik binnen. Dan ben je op jezelf dus. Ik ben hier op mezelf in Ljouwert. Ja? Het collegegeld in de hier, naar telefoon, televisie, internet, gas, water, licht, et cetera, et cetera. Ja, dat moet ik alweer betalen worden en ik wil ook nog een beetje leven. Ja. Dus
En geen lening dus. En dan maak je wat extra. Nee, ik wil er net bij lenen, want ja, de bedoeling van de lening is dat het ooit ook weer ombetellen moet worden. Ja. Ja, en daar ga ik net zo volle nog om. Nee. Nou, Hoi. heb je hier een jasje voor je? Dat is hem. Oké. Stuk hem in het onder. Ja. Neem ik de jas wel even aan. Dankjewel. Nou, alsjeblieft. Nou, perfecte maat. Ja, mooi hè? Keurig. Ik ben er klaar voor. Waar gaan we nou heen? We gaan naar de snijhoek. Gaan Ah. we kaas doorhalen. Oké. Ik heb hier de ripperkrieten. De riepen, Echte Friese kaas. Met selderij, bieslook en knoflook. En deze mag jij gaan doorsnijden. Stap 1. Stap 1. Je mag hem tussen je benen zetten. Tussen mijn benen? Ja. Kijk. Dit is mijn Zo apart. gewoon op de grond? Ja, of? en dan ga je hem klemmen. En dan mag je er een inkeping in maken, zodat we er zo wel inkomen met het touwtje. Nou, top. Dan haal je het mes eruit. Oeh. Ja, dat geeft niks. Dan gaan we het toch weggooien. En hier mat je nou op? Ja, en dan willen we dat aan de achterkant hebben. Super. Ah. Ja, Oké. en dan ga je met dit touw, Nou komt het touwtje. ga je hem doorhalen. Dus je gaat hem eronder doorhalen. 1, 2. Ja. Dus je mag me toch een beetje Trek je hem helpen. eraan. Oké, mooi Luca. Ja, en nu is doorhalen maar. Nou hen weghalen je. Ja. Oh. Goed elkaar eens tegenhouden. 1, 2. Zo, Nou, dan ben je kijk. er al. En hij is door. En snij je maar. Nou, maar even binnen. Kom, we zitten ook leer. Zo. Goedai. Andries. De centrale. Ze ben je druk aan het bellen, maar mooi niks eens. Oh, oké. Even zien, ga open. Dit is Martine, die de nooddienst, centrale dienst. Oei. Hoi, Hoi, Sjoerd. Martine Waaksma. Martina Waaksma. Hier van Waaksma. Nou, daar gaat volgens mij altijd een beetje sjoen, dacht ik, of net? Ik ga een heel production. Dat is de telefonie-sjoen, dat is de centrale sjoen, dat is de... een mooi ritje hoort, dacht ik. Ja, hij mag een mooi ritje hoor. Maar ik vreeg me de hele dag al één ding aan. Hè. Dat is. Hoe komt het nog bij zijn bijbaan? Want alledaags is zijn bijbaan heel anders. Hè? Nee, ik kan die vraag een beetje verwachten. Ja. Op een valreep, nou, ik weet 20 toen ik stapte weer de pois, bij de supermerken. Dan best de oort om bij een overstukwerk om de slag te kennen. Ja. En ik moet werk gaan. Dus wat hier, ik had de sectie hier net hier, dat weer een riebewiers. Ja. Ja, daar heb ik wat in een ziekje. Dat zeg ik op een vacaturesite, zeg ik een knappe auto. En ik zeg een mooi pak. Ik zeg dat dan mijn bierwijzen. Ja. En zat er aan de winkel wat ingerold. En nou zit er nog steeds. En dat zit ik nog steeds. Ja. En als ik dat zou wel horen, dan maak ik nog weer aan het werk. Dat is weer. Ja. Ik wil even bedanken van hartstikke leuke dag. Ja, ik wil eigenlijk hartstikke bedanken. Ik heb proteleerd. En ik hoop dat ze nog een paar mooie ritjes maatje kist. We zullen ze weer van. Ja, nou hey. Werk ze nou hè? Bedankt hè. Ja. Ontje. Wat Nou, dat was een hele mooie leerzame dag. Mooi wissen. Hoe taxirijden, onder contract en particulier. En nou ja, nou mag ik eens weer zijn thuis te komen. Maar ik mag maar wissen maar. Shit! Wissen! Wat verdikkie! Ik ben nou Santana. Hoe kom ik er nou? God. Nou, dus we zijn hier bij de buitenlandse kaaskoeling. Ah, Ja, dit is mijn favoriete hoek van de winkel. oké. Ik weet niet of je ervan houdt, maar we gaan vandaag gewoon even proeven. Dus ik heb hier de Epas. Dit is mijn, de Epas. Ken je hem? En waar komt hij bij? De Epas komt uit Frankrijk. Het is een van mijn favoriete kaasjes. Het is een roodkorstbacteriekaasje. Oh, En zoals je ziet, loopt hij al lekker uit. oh, het is een mooie hoeveelheid. Ja, Het ruikt geniet ervan. heerlijk, Eet moet ik smakelijk. zeggen. Ja, In één keer? In één keer. Is het aan te raden? ja. Wat vind je ervan? Nou, niet echt mijn smaak. Niet jouw kaas, nee. Nou, om het goed te maken heb ik toch nog even wat andere lekkere dingen voor je verzameld. Mooi zo. Dus wij gaan een mooi pakketje maken. Ah, dan kunnen we knutselen. Yes! En hartstikke wel eens iets heel geks mee maken. Hier moet ik. Ja, mijn Fries en Duits zijn allebei niet heel goed. Dus ik was druk bezig om beide talen te leren. En ik had net geleerd dat een tasje in het Duits dat tute is. Ah. En op het moment dat ik iemand in het Fries wou helpen en een tasje mee wou geven, zei ik, wil je er ook een tutje bij? Ah, ja. Ja. Ja, ik denk dat het mis. Daar ging het mis, ja. Leuke dag gewoon, bad werken. Ik zie aan latten.
bedankt voor alles. Jij ook heel erg bedankt. Weer een hele leuke dag. Was super. Je hebt het goed gedaan. Mag ik dat meenemen? Pakketjes voor jou, mag je meenemen. Als er een toetje voor die... toetje erbij. toetje erbij? Neem ik dit maar, hè? Heel goed, fijne dag. Burgste nog, hè? Yo! Zo, dat is hier een mooie dag. Ik heb veel geleerd. Vooral van cheese van Calotte. Maar ze zien, mooi pakketje ik nog meegenomen. Ja, alleen een beetje jammer van het waar. Maar ik ben naar de trein, hè, dus ik zeg heel wat. Doei, hè? Ja, was Oh. Nee, dit lukt niet. Oh. Waar kan ik heen? Waar kan ik heen? Oh jeetje. Het is wel een heftige cheese, hè? Ik kom er bijna om je nekken. Oei, oei, oei. Oh ja. alsjeblieft. Maar dit is die favoriete Dit is cheese? mijn favoriete kaas, ja zeker. Ik geloof er niks van. Ja. Nou, we gaan even wat uitzoeken wat jij misschien lekker vindt.